Dit is de mooiste tijd om te zien. Ja, als dan wat de bloemen erop zijn, dan zie je niks meer hoe de kleuren binnen. Dus het is een paar weken dat je ze even van genieten kennen. En dan is het weer gebeurd. Loekt het een soort bekijks deze dagen? Ja, maar als het mooi waar is en de mensen weer vrij, dan ga je wel eens wat de oren in. Ja, inderdaad. Ja. Maar er soms wel zijn een beetje om denken, want ja, dan ben ik wel eens die vleeuwde dwars doorheen. Maar over het algemeen dan moeten we net klaar. Hoe de meesten zich houden. Onder regels. Het valt steeds maar de ballenprijzen en de bloemenprijzen. Hoe jouw inkomen eruit komt te zien, zeg maar. Ja. En heb je hem daar voor dit hier al wat zicht op? Nou, als je al in de winter hebben wij in de kast een knappe hier gewoon. Maar vorig jaar met corona moesten we een helper de voet gooien. Toen konden we ze net kwijt. Het boeteloos hier op slot. Dat er prototypen bij worden.